We troffen het jood met waar. De zinnen weer erbij en we hebben de meeste zinnen van Nederland. Maar we hebben het wat kouder waar van Nederland. En het zou staan gewoon in kouder aanvielen door de sterker wordende wind. Ja, en die wind die wie ik stevig, letter van de midden, matig en vrij krachtig uit het oosten waai. Wel joen, we beginnen eerst nog denk ik maar droog waar, maar al wel een meest bewolkt waar type. En dan ja waar de joen, wat jeder of wat letter sneeuw. Vannacht eerst ik sneeuw. En dus komen ze op glijdens. Maar een temperatuur om en bij 0, min 1, plus 1, zo'n spultje is het wat. En de wind nog altijd uit het oosten waar komt, matig en vrij krachtig, waardgebied betekent krachtig. Nee, glijdens, dat ik. Dus een duidelijke waarschuwing voor het verkeer. Maar er komt later vannacht nog een waarschuwing bij, want dan wordt het droeg en dan hebben wij kans op mist. Morgen dag. Ja, een meest bewolkte dag. Eerst kans op mist, maar het blijft nog lange tijd droeg. In de middag een aantal buien, misschien wel met tonger. En de temperaturen morgen dag, ik denk zomaar bij de 4 of de 6 graden heen. De wind zwak of matig, misschien nog vrij krachtig in het watergebied. En ik zie het meer en meer het zuiden op. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. En dan komen we allereerst natuurlijk Toonsje en Vreedzien. Dat zijn 2 dagen met betiden ruim. De zin komt er net aan te pas. En de temperatuur om bij de 6 of de 7 graden heen. Op sneeuw wordt het alweer kouder, maar hebben we wel zinnen en hebben ik weer winterse buien, maar komen ze op weer te sneeuwen. En ze blijft die winter toch uit en terug weer even weer omkomen. Maar in de nacht van de sneeuw op sneeuw, dan plakken misschien wel weer frost aan de groen. En dat betekent komen ze op glijdens. Nou ja, ik sluit al mijn waarschuwing voor het verkeer. Joen en vannacht komen ze op glijdens. En letter vannacht en meneer ik nog eens keer komen ze op mist. We maken morgen weer even in het waarschuwen.